maart opende aan de Koninginnenlaan in Panningen de deuren van het Plattelandshuis. Een hospice voor Pijl-en-Maas en Leudal. Een huis waar palliatieve zorg, respijtzorg en overbruggingszorg wordt aangeboden. Nou, het gaat eigenlijk buitengewoon goed. Dus we zijn 6 maart open gegaan. De eerste dag hadden we al 1 gast. En vervolgens is het aantal gasten alleen maar gegroeid. We hebben zelfs eind april een week gehad dat alle appartementen bezet waren. Op dit moment hebben we 4 appartementen bezet met 5 gasten. En we zitten op een gemiddelde bezettingspercentage tussen de 60 en de 70%. Terwijl we eigenlijk het eerste jaar berekend hebben op een bezetting van 50%. Dus daar zitten we op dit moment boven. Dus dat geeft wel aan dat we wel voorzien in de behoeften die wij dus ook gepeild hadden. We zijn hier nu in de grote ontmoetingsruimte van het Plattelandshuis, waar enkele gasten en vrijwilligers aan tafel zitten, met elkaar in een geanimeerd gesprek zijn. En de 2 vrijwilligers die in gesprek zijn met onze gasten, dat zijn de 2 mensen van de kookploeg. Op de achtergrond zien we de muurschildering uit 1956, die bij de verbouwwerkzaamheden weer aan het licht is gekomen. Deze muurschildering is door een groep vrijwillige amateurschilders helemaal gerestaureerd en opnieuw ingeschilderd. In deze ontmoetingsruimte ontmoeten zowel gasten, familieleden, vrijwilligers, bestuur, professionals en iedereen die een bezoek brengt aan het Plattelandshuis ontmoet elkaar in deze prachtig aangeklede ontmoetingsruimte. Het is een soort binnenplein, een soort patio waar de mensen elkaar ontmoeten. En waar de 8 appartementen die op dit moment gereed zijn, allemaal een voordeur hebben op deze patio. Dus wanneer mensen uit hun appartement komen, kijken ze van boven neer in de ruimte. En van beneden kunnen ze meteen plaatsnemen aan de tafels. Er staat een groot televisiescherm waar mensen kunnen genieten van een voetbalwedstrijd of een andere tv-uitzending die ze interessant vinden. Dit is de keuken van het Plattelandshuis. Hier zijn 2 vrijwilligers, Mirjam en Bart, op het ogenblik bezig met het klaarmaken van de maaltijd voor onze gasten en eventuele bezoekers die mee willen eten. Want dat behoort ook tot de mogelijkheden dat zowel de partner, de mantelzorger, eventuele familie die op bezoek komt, kunnen aangeven dat zij samen met hun naasten de maaltijd willen gebruiken. En die wordt dan hier door 2 vrijwilligers klaargemaakt. Dagelijks komen er 2 vrijwilligers om een maaltijd klaar te maken. En wij gaan uit van allemaal verse maaltijden. Dus we gebruiken geen kant-en-klare maaltijden, maar altijd verse producten. Het unieke van het Plattelandshuis is dat de mantelzorger en/of familie dag en nacht bij de gasten kunnen verblijven. Het doel van het Plattelandshuis is om zo lang mogelijk een leven met goede kwaliteit mogelijk te maken. Wij hebben verwonderd gestaan wat we hier vonden. Meneer en mevrouw De Vos verblijven in het Plattelandshuis. We hebben altijd gezegd, we willen bij elkaar blijven. Maar waar vind je in Nederland een plek waar je als echtpaar bij elkaar kunt blijven als de dingen zo langzamerhand af gaan lopen? Nergens, je vindt ze niet. Onze artsen hebben het vuur uit de sloffen gelopen om plekken te vinden voor ons waar we konden parkeren. Want ik beschouw het zo, wij zijn aan het parkeren op het moment. En als dat afgelopen is, dan kunnen andere mensen weer onze plaats innemen. Want dan zijn er weer 2 plaatsen open. En dat is het heerlijke, dat je met je tweeën kunt uitrusten. Soms van een korter leven, soms van een langer leven. Maar in elk geval van een leven dat geboeid heeft
waar je herinneringen aan hebt. En de herinneringen kun je hier ook gezellig weer ophalen. Niet de hampige verhaaltjes die hier de ronde doen over wat men al zo in zijn leven beleefd heeft, zijn leuk, aardig en boeiend. Ja, we hebben heel veel positieve reacties gehad op het idee dat wij appartementen hebben. En dat de partner of de mantelzorger bij de gast aanwezig kan zijn. In het begin waren een aantal organisaties en mensen daar sceptisch over. Maar van de gasten horen wij alleen maar heel positieve reacties. En de mensen geven dus inderdaad aan dat het fantastisch is dat ze de laatste weken, maanden van hun leven nog samen kunnen doorbrengen. En dat niet een van de tweeën 's'avonds met de ziel onder de arm naar huis moet. En maar moet hopen dat alles goed gaat die nacht. Dus nu kunnen man en vrouw bij elkaar blijven. In dit geval was het zo dat we van de ene dag op de andere van ons departement overgeplaatst werden naar dit schitterende huis. Het ziet er aan alle kanten er mooi uit. Als je binnenkomt, dan denk je dat je in een paleisje binnenkomt. Zo mooi is het. Alles keurig afgewerkt, alles netjes, mooi. Maar dat niet alleen. De sfeer die hier hangt is zo bijzonder dat als je binnenkomt, dan weet je omarmd te zijn door mensen die iets voor een ander over hebben. Het is een genot om hier aan tafel te zitten met allerlei mensen en prettige gesprekjes uit te wisselen. Het is nergens moeten, het is alles mogen. Mensen bepalen zelf hoe ze de dag willen doorbrengen. Dus heeft men een dag geen zin om hier aan deze tafel te eten, dan doet men dat op de kamer. Je kunt hier een praatje maken. Meneer Rietveld die zat de krant te lezen. Ze kunnen hier samen de krant lezen. Er zijn vrijwilligers, die mensen die zelf niet meer in staat zijn om de krant zelf te lezen, lezen we de krant voor. We zijn met de stichting Erato bezig om muziekvoorstellingen hier in het Plattelandshuis te gaan verzorgen. En zij hebben toegezegd dat zij de komende 6 maanden iedere maand gratis een muziekvoorstelling hier in het Plattelandshuis verzorgen. Op de kamer of in deze ontmoetingsruimte. Dus dat is allemaal op maat, wordt dat gemaakt. Dus dat is geweldig. Mijn vrouw zei de eerste dag, ik blijf hier niet. Ik zeg, waarom niet? Nee, het vorige adres was goed. En hier, ja, moet je maar weer afwachten. Nu we er een paar dagen zijn, is het, ik wil hier niet meer weg. Dat is, geloof ik, het beste teken wat je kunt geven. Ik wil hier niet meer weg. Want ik ben 3 weken in Venlo geweest. En wanneer ik die inzinking kreeg thuis, daar weet ik ook al niet meer de datum. Dat zou ik niet weten. Want ik woonde in Helden, hè? Vlak achter de school van de Pas. En dan, ja, de laatste week ging dat niet meer. Dus ja, toen hebben we de dokter laten komen en toen ging het helemaal mis. Hè. Ja. Nou ja, maar ik ben blij dat ik hier ben en dat ik goed verzorgd word. En als het, ja, en de kinderen, of mijn dochter ook, die praten er nog niet over om te zeggen, pa, kom maar in de buurt van ons. En wij rijden nog wel. Nou, we staan hier voor de oorspronkelijke onderwijzerskamer van de Sint-Franciscus School. Dus in 1956 was dit de ruimte waar de onderwijzers van de Franciscus School bij elkaar komen. We hebben deze ruimte nu ingericht als teamkamer. Deze ruimte kan ook gebruikt worden voor vergaderingen, het bestuur, werkgroepen van vrijwilligers, de professionals van Proteon kunnen hier hun teamvergaderingen houden.
betreden nu de speciale badkamer die we hebben ingericht voor onze gasten. Wanneer onze gasten gebruik willen maken van een relaxbad, dan kunnen ze dit bad gebruiken. We kunnen met behulp van ultrastraling, allerlei bubbels, het toevoegen van oliën aan het water, muziek, kunnen mensen hier relaxen in dit fantastische bad. Vrijwilligers en professionals zorgen dat het plattelandshoes blijft draaien. Ook de tuin wordt momenteel aangepakt. We zijn de eerste week van april gestart. 8 april zijn de Kiwanis, wat ze ons in 2015 al beloofd hadden, zijn een hele dag komen werken en hebben de eerste contouren van de tuin aangelegd. Inmiddels zijn we zover dat het gras is ingezaaid. Dus je ziet het gras al opkomen als het zo'n weer blijft en het regent een beetje. Dan staat over 2 weken het gras erop. Volgende week worden de borders aangeplant. Er zijn al sommige zithoeken, banken zijn geplaatst. De straatlantaarns zijn aangelegd, maar moeten nog aangesloten worden. Maar we zorgen er in ieder geval voor dat voordat de echte zomer begint, de tuinen rond de appartementen dat die klaar zijn. Zodat onze gasten met bed, met rolstoel of gewoon te voet kunnen genieten van die prachtige tuin. Die gerealiseerd wordt door de Kiwanis. Maar ook, en dat moet ik zeker hier vermelden, er zijn een 12-tal hoveniersbedrijven, stratenmakersbedrijven, die geld, middelen, materialen gratis ter beschikking gesteld hebben om die tuin te realiseren in een gezamenlijk project. En appartement nummer 5 geeft een idee van hoe alle appartementen in het plattelandshoes zijn ingericht. Bij binnenkomst zie je een keukenblok. Hier kunnen de gasten en de mantelzorgers eventueel zelf hun maaltijden klaarmaken. Dit is de woonkamer. Hier kunnen mensen rustig tv kijken en kunnen ze rustig zitten, een boek lezen, de krant lezen of andere activiteiten in deze woonkamer doen, samen met partner of mantelzorger. Via een glazen deur komen we dan in de slaapkamer van onze gast. In de slaapkamer staat een zorgbed. We hebben er wel voor gekozen dat deze bedden niet de ziekenhuisuitstraling hebben, maar meer een huiselijke sfeer uitstralen. Maar wel alle technische mogelijkheden hebben om ze hoog-laag te zetten, in zitstand. Ze kunnen op allerlei manieren gebruikt worden. We gaan nu een kijkje nemen in de badkamer. Een zeer innovatieve badkamer, zoals u kunt zien. Er zijn 2 deuren die open kunnen, waardoor we de wasbak helemaal kunnen draaien naar het bed toe. En zodat de bedlegerige gast vanuit zijn bed verzorgd kan worden. Hij kan gewassen worden en hij hoeft daarvoor niet uit bed. De deuren gaan zo ver open dat je met een tillift eventueel een gast op de wc kunt zetten. Dat je met een rolstoel naar binnen kunt. Het is allemaal gelijkvoers, zodat mensen niet een stapje hoeven te zetten om bijvoorbeeld naar het toilet te kunnen of in bad te kunnen. Goed, we hebben net een bezoek gebracht aan de slaapkamer van de gast. We gaan nu een bezoek brengen aan de slaapkamer van de partner of de mantelzorger. Zoals jullie dus begrijpen heeft ieder appartement 2 slaapkamers. 1 voor de gast, 1 voor de mantelzorger, CQ-partner of familielid. Beide hebben een badkamer, zodat beide daarvan gebruik kunnen maken. Zijn op dezelfde manier uitgevoerd. En we hebben ervoor gekozen om ook voor de mantelzorger, CQ-partner, een aparte badkamer te maken. Om eventueel besmetting door ziektes en dergelijke te voorkomen, zodat beide apart van gebruik kunnen maken van deze ruimte. Verder is het eventueel mogelijk om in de toekomst, wanneer de behoefte daaraan zou zijn, om mensen die gebruik maken van de overbruggingszorg en of respijtzorg, dat we eventueel een appartement voor 2 gasten kunnen gebruiken. Dat gaan we zeker niet doen voor onze palliatieve gasten. Die zullen steeds gebruik maken van 1 appartement met beide ruimten.
eerste fase is nu gereed, dus dat zijn de 8 appartementen die hier op deze ontmoetingsruimte uitkomen. Voor de tweede fase zijn we op dit moment druk bezig om daar financiële middelen voor te vergaren. We willen nog een afscheidsruimte realiseren met een mortuarium, zodat mensen die in het plattelandshuis overlijden hier opgebaard kunnen worden en gebruik kunnen maken van een afscheidsruimte, zodat ze niet nog een keer naar de kerk, naar het crematorium verhuisd hoeven te worden, maar dat ze dus gewoon de totale afscheid binnen dit gebouw kan plaatsvinden. Bij die afscheidsruimte komt een stilteruimte waar mensen zich ook kunnen terugtrekken en mensen die behoefte hebben om even in stilte zich terug te trekken. Verder komen er een 9e appartement, wordt nog gerealiseerd. En er komen 2 ruimtes, 1 voor een dagbesteding. Want met name de mensen van de respijtzorg en de overbruggingszorg die willen overdag ook bepaalde activiteiten doen. Dus we gaan daar een dagbestedingsruimte inrichten waar mensen nog kleine hobby's kunnen doen. Waar de sfeergroep de bloemstukken kan maken, waar de technische dienst zaken kan opslaan. En verder wordt 1 ruimte ingericht als opslagruimte, want het blijkt dat we nu een tekort hebben aan opslagruimte. Ja, je hebt soms een bed over, je hebt stoelen over, je hebt meubilair over, dat we dat op een fatsoenlijke manier kunnen opbergen.